Welkom bij Kikker TV. Voor we jullie laten zien wat we van de week allemaal hebben meegemaakt, hebben we eerst nog even dit. Kikker TV, welkom bij Kikker TV. Wil jij, net als ik, reporter worden voor 200 jaar Vlaanderen In 2014 en woon je in de regio Hulst of de Neuzer? Meld je dan nu aan. Next punt. Kerst staat alweer voor de deur. De huizen worden versierd, de kerstbomen worden opgezet en de sokken worden opgehangen. Maar of iedereen dit van plan is, dat gaat Benny even uitzoeken. En zit je hier op school? Ja, op het Suncollege, derde klas. En weet je al hoe je de kerstdagen gaat doorbrengen? Samen met mijn moeder, met z'n tweetjes. Gezellig. En is dat elk jaar zo? Ja, we slaan een keer over, maar door onwezenlijke omstandigheden doen we het nu met z'n tweeën. De kerst doorbrengen. En nog speciale plannen? Nee, gewoon met z'n tweeën, gewoon gezellig, samen. Goedendag meneer, waar komt u vandaan? Wij wonen in Breskens. En hoe gaat u de kerstdagen doorbrengen? Nou, dat is nog niet zo zeker, maar ik denk niet dat we er veel aan zullen doen. En is dat altijd zo geweest of is dat veranderd met de loop van de tijd? Ja, het is gewoon financieel heel moeilijk voor ons. En ik zal eigenlijk blij zijn als die kerstdagen voorbij zijn. We zullen waarschijnlijk nog wel naar de kerk gaan. En dat is dan de enige viering die wij op het programma hebben staan. Mijn kinderen en kleinkinderen die wonen een eind weg. Mijn vrouw is een Afrikaanse. En die, maar de vraag wat zij eigenlijk wil, we hebben er ook nog niet zo uitvoerig over gepraat. Maar zover ik het kan inschatten, denk ik niet dat wij veel zullen vieren. En dat heeft dan voornamelijk te maken met om financiële redenen? Ja. Ja. Vindt u het niet vervelend dat u de kerstdagen alleen doorbrengt? Nee, dat ben ik gewend, dus dat is geen enkel probleem. Nee, maakt voor mij helemaal niets uit. Als je verder de familie verder ver weg zit, dan weet je dat je met kerst alleen bent. Maar dat hoeft geen probleem te zijn. Tenminste voor mij niet. Oké, dank u wel. En hoe gaat u de kerstdagen doorbrengen? Nou, mijn man en ik, we gaan naar de kerk met de kerst. En ik ben een Engelse, ik woon hier, ik heb geen familie hier natuurlijk. En ja, de kerk is een grote familie. En de laatste tijd heb ik een ook probleem gehad, nog steeds eigenlijk. Want er vindt heel veel steun van de mensen in de kerk. Het is één grote familie. Zo'n ritje naar de huishouden of naar Terneuzen. Dan heb je vrienden nodig. En ik ben niet teleurgesteld. En hoe bent u met die mensen in contact gekomen? Van de kerk? Nou, ik kwam hier en onmiddellijk keek ik rond voor een goede kerk natuurlijk. En ik begon hier in Oostburg en toen later, want alles ging uit elkaar daar eigenlijk, wat jammer was, ging door naar Breskens, ga naar de vergadering. Maar ik moet zeggen, het is niet de vergadering die het was vroeger, het is nu anders. Ik bedoel, het is, ja, hoe zou ik zeggen, meer open, meer vriendelijk. Nog steeds net zo goed,
Maar ik bedoel laagdrempeliger, dat is het. En ze doen veel voor de jonge mensen. Ze hebben ieder jaar in de grote vakantie hebben de kinderkanjefeest. Dat is ook geweldig. Alle basisschoolkinderen worden uitgenodigd. En ze hebben 3 dagen lang een beetje feest, liedjes zingen en dingetjes maken, creatieve dingen maken. Hartstikke leuk. Dus ze proberen iets te doen voor de gemeenschap om zich heen. Dat is ook leuk, ja. En wat betekent Kerstmis voor u? Kerstmis? Ja, natuurlijk, de geboorte van Jezus. Ja, ook in Engeland vroeger natuurlijk was ook een familiegebeurtenis en cadeautjes en dat soort dingen. Maar de echte betekenis is natuurlijk de geboorte van Jezus. Dat is ook wel het grootste cadeau wat je ooit kan krijgen. De Senioren Computerclub in Breskens bestaat alweer 10 jaar. Onze reporter Jan die ging er naartoe om te vragen aan de cursisten en de docenten of het wel een beetje gezellig is en waar het precies eigenlijk allemaal over gaat. Gelukkig was hij nog op tijd voor de koffie. Kijk, TV Bresjes. We zijn vandaag te gast bij de Senioren Computerclub in Breskens. Die bestaat vandaag 10 jaar, of ongeveer vandaag. En we gaan een keer kijken aan de binnenkant of dat allemaal reelt en zeilt. Men gesprek met docenten en ook met cursisten natuurlijk. En we gaan morgen aan de rond koffietijd zien, dat is altijd wel leuk. Dat plaatje klaar, hè? Dan gaan we nog een fotoleesje rondzetten. Je hebt lees bij binnen de afdeling. We zijn hier op fotocursus op de donderdagmorgen. En deze cursus die heet Dini. En Dini vind je het een beetje leuk op fotocursus? Ik vind het heel erg leuk. Ja? Ja. Je leert heel veel. En ik wist eigenlijk niet dat je zoveel met de computer kon doen. Oké. En zit je nog op andere lessen? Of alleen ik zit ook nog op de lessen voor Word. Ook dat is heel leuk. Ja. En het is altijd gezellig hier, hè? Heel gezellig. Er is altijd koffie. Koffie is goed, altijd koek. Een koekje erbij. Ja. Heel leuk. Dini, bedankt. Graag gedaan. Ik zet mijn cursor voor die 1. Zie je hem knipperen? Ik ga nu met de backspace en dan staat van boven staat het begin hier direct onder. Dus ik moet zien dat ik die 1 precies onder die streep krijg. Die ene heb je gewoon in gewerkt en die andere is een PPS. Wil ik die of ik deze, wil ik die wel nog in bewerken en die gewoon tussen, dan doe ik eerst mijn PowerPoint op. En dan... Voor de camera, mijn voorstelling, docent bij het leercentrum in Bresjes. Mannetje van alles is ook. Vertel ik je, Monique, lesgeven aan ouderen, hoe bevalt dat? Oh, dat bevalt prima. Ik vind het altijd leuk dat mensen weer iets leren. Dan ze hier komen en ze weten eigenlijk bijna niks. En als ze weggaan, als ze toch een leuke PowerPoint kunnen maken, of etiketten, dat doe ik bij de combi-cursus. En dat is gewoon leuk. Oké, je ziet altijd wel resultaat dat mensen wat aanleren en dat ze dat ook kunnen behouden voor te gebruiken thuis. Ja, ik hoor regelmatig van het is niet gelukt, hoor ik dan ook wel. Of mijn etiketten waren verkeerd en dan komen ze terug. Dus dan weet je toch aan mensen aan het oefenen zijn. En bij veel lukt het ook gewoon wel. En dat is leuk als ze hier komen en ze maken tussen etiketten voor op de diepvries of voor de jampotten, voor de voorraadbussen hoor ik dan. Ze passen toe zoals ze het zelf toepassen. En in deze tijd is natuurlijk de kerstetiketten. En wat voor lessen heeft u veel allemaal hier? Je bent het mannetje van alles noem je. Som het een keer op. Op de donderdagmiddag de combi-cursus, dat was deze cursus. Tablet workshops, iPad workshop.
de Rabobank en het leercentrum in Breskens? Ja, nou, wij vinden het als Rabobank uiterst belangrijk om vooral ook mensen die eigenlijk er tegenaan hikken om via de computer hun bankzaken te willen regelen, om die daar een stuk begeleiding in te geven. Zoals je weet is de Rabobank een bank die zich profileert als midden in de samenleving. De samenleving is dus iets wat voor ons allemaal aangaat. En ook de groep die op dit moment nog dat steuntje in de rug nodig heeft om te gaan verkennen van wat kan bankzaken betekenen op internet, die willen we daar graag in begeleiden en helpen. Het is de normaalste gang van zaken om respect te tonen voor elkaar. Of is het tegenwoordig niet meer zo belangrijk? En hoe zit het met respect tonen in de gemeente Sluis? Onze Kikkerkids reporters die gingen even kijken hoe dat zit. We gaan vandaag een item maken over respect. En wij gaan vragen aan de mensen of ze respectvol met elkaar omgaan. Hallo, vindt u dat de mensen respectvol met elkaar omgaan? Ja, eigenlijk wel, want in deze stad zijn er eigenlijk mensen die elkaar goed kennen en zo. Dus. En waarom vindt u dat? Ja, het is gewoon gezellig. Geen ruzies en zo. Respect. Ik vind het goed. Ik vind dat je respect naar alle mensen moet hebben. Omdat als je respect hebt, dan heb je ook gelijk met vrienden. Want als je geen respect hebt, krijg je iedereen ruzie. En dat wil niemand, denk ik. Oké, dankjewel. Wat ik van respect vind, ik vind dat we ervoor moeten zorgen dat we iedere dag willen om respect te geven en ook iedere dag willen om het te krijgen. En dan komt het goed. Heeft u wel eens gehad dat u respectloos werd behandeld? Eén keer, maar er zijn wel apart gekomen. Ja. Vindt u dat mensen respectvol met elkaar omgaan? Niet altijd. Helemaal niet. Waarom dan eigenlijk? Omdat er nog veel, omdat er nog veel te veel gebeurt. Dingen dat je of niet door de beugel kan. Nee, dat is toch zo. Het is nog veel te veel. Jullie zitten hier in het straflokaal. Waarom? We zijn te vaak te laat gekomen, alle twee. En wat vinden jullie van respect? Ja, ik vind het toch wel een belangrijk item, want als je wil zelf ook respect hebben voor jezelf en krijgen van je vrienden, dus dan moet je het zelf ook geven aan anderen. Wat vinden jullie van respect? Ja, ik vind wel dat de mensen voor elkaar respect moeten hebben. En niet respectloos met elkaar moeten omgaan. En jij? Ja, eigenlijk een beetje hetzelfde. En waarom vinden jullie dat? Omdat er is al genoeg ruzie op de wereld. Ja, en heel veel kinderen maken dan plegen zelfmoord omdat ze respectloos worden behandeld. Gaan jullie ook met respectvol met elkaar om? Ja, zeker. Met elkaar wel. Ja. En met een ander dan? Ja, ook heel erg. Ja, niet altijd met iedereen even goed, maar af en toe is. Hallo, wat vindt u van respect? Respect vind ik heel erg belangrijk. En waarom vindt u dat zo belangrijk? Als we elkaar een beetje met respect zouden behandelen, dan zou de wereld er een beetje mooi uitzien. Dit was Kikker TV, bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie nu ook respect voor een ander hebben. Doei! In het gemeentehuis van Oostburg was er een debat gaande over alcoholgebruik van jongeren van 16 tot 18 jaar. Vanaf 2014 wordt de leeftijdsgrens verhoogd. Wat vinden de leerlingen van het Zwinncollege hiervan? Hun waren erbij om hun eigen stem hierover uit te brengen. En ik ging natuurlijk mee. Welkom bij Kikker TV.
Vandaag zijn we in het gemeentehuis in Oostburg. Er is een debat aan de gang over het alcoholgebruik van jongeren van 16 tot 18. De leerlingen van het Sint College die zijn erbij en Kik TV natuurlijk ook. Waar ging het debat vandaag over? Het debat ging over handhaving van het nieuwe alcoholbeleid per 1 januari 2014, waarin de overheid consumptie van alcohol verbiedt voor jongeren onder de 18 jaar. AZP, laatste kans. Iedereen doet er zo makkelijk over, maar je moet weten wat de gevolgen zijn en het is veel erger dan je denkt. Ik ken een vader en een moeder en die hadden een zoon van 17 en die was naar een feest, maar om 2 uur 's nachts stond de politieman aan de deur in plaats van de zoon zelf. Deze manier van werken is ontstaan. We zijn dus op bezoek geweest in de abdij in Middelburg, een debat in de Provinciale Staten. En dat vonden we zo leuk en interessant en zo goed als vorming voor de leerlingen. En in overleg met de gemeente Sluis hebben we afgesproken om het hier te gaan doen. We hebben gemaakt, we hadden ook het idee om een puntenstelsel te maken voor de mensen van tussen 16 en 18. Dat ze bijvoorbeeld, als ze 3 keer mogen ze gecontroleerd worden en dan mogen ze drinken. En als ze dan na de 3e keer dat ze dan pas een boete krijgen. En onder de mensen onder 16 dat die direct een boete krijgen. 30% van de kinderboetes moet worden besteed aan preventieve maatregelen. Dat betreft dus alleen punt 3 van het voorstel. Bij handopsteking graag wie is voor dit amendement. Dit amendement is met 6 stemmen voor en de rest tegen verworpen. Ik ben docent maatschappijleer, ik begeleid de leerlingen en bereid ze voor op dit debat samen met de docenten Nederlands, mevrouw Svenker. En waarom we het eigenlijk doen, we willen de politiek dicht bij de leerlingen brengen. We willen dat ze kennis maken met hoe een democratie nou werkt. En voor de plaatselijke politiek, de raadsleden die hier zijn, de burgemeester, de wethouder, ook zij nemen notie van wat jongeren vinden hierover. Het is ook heel dicht bij hun eigen leefwereld. Voor welke partij bent u? Ik ben voor de VVD. Waar ging het debat net over? Het debat ging over het alcoholgebruik van jongeren, om dat te verhogen van 16 naar 18 jaar. En wij waren daar tegen, omdat wij vinden dat kinderen van 17 dan in één keer geen alcohol meer mogen drinken en dat zouden we een beetje raar vinden. En is dat de enige reden? Nee, we vinden ook dat jongeren van 16 verantwoordelijk genoeg om kunnen gaan met alcohol. En hier in de buurt zijn er weinig problemen, dus we zien niet in waarom de alcoholgrens verhoogd moet worden. Van 16 naar 18 jaar. Wij zijn voor de AZP, de anti-zuippartij. En wij zijn voor de verhoging van de alcoholgrens van 16 naar 18 jaar. En hoe is het debat net een beetje verlopen? De uitkomst was niet precies hoe we wilden dat het zou zijn. En hoe komt dat? Ja, we wilden zeg maar dat het gewoon het voorstel werd gehouden zo. Maar er waren lichte veranderingen. Welke partij zijn jullie? Nieuw gemeentebelang. En wat vonden jullie van zo'n wet? We vonden het best wel interessant dat wij onze mening mochten inbrengen. Maar we zijn wel tegen de wet die ze eerst hadden. Maar wij hebben nog een abonnement mogen indienen. En die is dan ook toegepast. Nou, wij hadden 3 argumenten. Het eerste argument was dat 18-jarigen meer verantwoordelijkheid hebben dan 16-jarigen. Dus die weten ook meer wat ze dan doen in bijvoorbeeld het verkeer. Want het verkeer is dan ook een stuk gevaarlijker als je als 16-jarige, 16, 17-jarigen die rijden brommer en dan als ze dan gedronken hebben onder invloed en ze rijden onder invloed, dan kunnen er meer ongelukken gebeuren. En 18-jarigen die zien die problemen meer in.
En als derde argument hadden wij dat het slecht is voor je hersenen. Want je bent aan het groeien en je hersenen groeien nog. En door alcohol, dat is slecht voor je hersenen. Dus dat heeft ook invloed op je leerwijze. Vindt u dat dit soort debatten meer moeten voorkomen? Ik vind van wel, want ik vind dat we er heel veel van geleerd hebben. En nu weten we ook eens hoe het in de gemeenteraad in het echt gaat. En wat heb je er precies allemaal van geleerd? Nou, we hebben wel een beetje geleerd dat je met respect met elkaar om moet gaan. En ik vind ook wel, als we later zeg maar nou iets in de politiek of in de gemeenteraad willen doen, dan weten we wel al een beetje hoe het gaat. Wat lastig is voor de kinderen die nu 17 zijn, dat ze niet meer mogen drinken, dat heb ik net ook al gezegd. Maar als ik dan aan mijn eigen jeugd denk, toen had je nog de verplichte dienstplicht. Dan moest je in dienst en daar leerde je gewoon echt drinken. Dat was een soort opleidingsinstituut. Maar toen ik erin kwam, moest ik 18 maanden. En toen ik halverwege was, moesten de mensen maar 13 maanden. Maar toen zeiden ze tegen mij niet, ja, het is zo zielig voor jou, jij mag ook eerder weg. Ik moest gewoon mijn volledige termijn uitdienen. Dat heb je nu eenmaal bij nieuwe regelgeving. Er zijn altijd een aantal mensen die tussen wal en schip vallen. Ik vind het zo belangrijk dat jongeren beseffen dat te veel drinken heel slecht voor ze is. In de Sint-Bavo-school in Oosburg is een kerstmarkt georganiseerd. Dit met als doel om geld te verzamelen voor een volgende school. De kerstman die had een lange reis afgelegd om erbij te kunnen zijn. En dus moesten onze Kikkerkids reporters er ook bij zijn. We gaan vandaag een kijkje nemen bij de kerstfancy fair op de Sint-Bavo-school. Merry Christmas! Weet je wat het doel is van deze actie? Ze willen geld inzamelen voor de school. En wat is er allemaal te kopen op deze actiedag? Een cd die we hebben opgenomen en werkstukjes, zoals bloemstukjes en zo. En er zijn spelletjes om te doen. En vind je het goed dat deze actie eigenlijk gehouden wordt? Ja, ik vind het wel leuk. Heb je zelf ook al iets gekocht? Nu nog niet, maar... Zometeen wel? Ja, mijn moeder is er nog niet. Wat is het doel dit jaar van de kerstmarkt? Met het geld gaan we leuke dingen doen voor de kinderen. Voor een stukje al in het oude gebouw en anders voor in het nieuwe gebouw. Dus speelgoed voor buiten te spelen en zo, dergelijke, dat soort dingen. Wat is het veel werk om de kerstfair te organiseren? Het was niet heel veel werk, maar heel veel verschillend werk. Dus we moesten echt heel veel verschillende dingen doen. Mensen zoeken, vrijwilligers zoeken, prijsjes halen, knutselen, dat soort dingen. Wat is het doel van deze actie? Het doel van deze actie is de inrichting van onze nieuwe school. Weet u al ongeveer hoe de nieuwe school eruit komt te zien? We hebben al een klein beetje een idee. We hebben een plattegrond, hoe die ongeveer eruit gaat zien. De buitenkant, de vorm is bepaald. Alleen hoe het eruit gaat zien, dat is nog steeds een vraag. Verloopt de actie tot nu toe volgens plan? Tot nu toe verloopt alles prima volgens plan. Iedereen is enthousiast, iedereen heeft er zin in, dus het is hartstikke leuk. Wat wordt er allemaal met het geld van deze actie gedaan? Met het geld gaan we spullen kopen om onze nieuwe school in te richten. Wat vindt u van deze kerstfair hier op school? Ik vind het geweldig. Op deze zaterdag, 15 december, vlak voor kerst, om een interview aan jullie te geven. En in deze hele sfeer met al die dingen die hier te koop en te krijgen zijn. Meestal te koop natuurlijk. Nee, ik vind het geweldig en ik ben blij dat ik hier deze hele middag mag zijn. Tot aan het eind van de middag zal ik hier rondlopen. Kunnen kinderen met mij op de foto? Zal ik anderen begroeten? Ouders, kinderen, iedereen.
En ik ben ontzettend blij dat ik hier mag zijn. Was het een lange reis naar hier? Het was een verschrikkelijk lange reis. In sneeuwstormen, over het ijs. Ik zakte er een paar keer doorheen. Ik zat tot over mijn oren in de sneeuw. En alles heb ik meegemaakt. Maar na deze lange reis ben ik blij dat ik hier op de Sint-Bavo ben. Wat vind je van de kerstmarkt? Nou, ik vind het wel leuk. En zeker omdat er het geld op wordt gehaald voor de nieuwe school die komt. Zit je hier ook zelf op school? Ja, zeker. In welke groep zit je? In de laatste groep, dus 8. Vind je het gezellig op de kerstmarkt? Ja, bijna iedereen is er gewoon dus. Wat doe je op de kerstmarkt hier? Ik ga kinderen sminken. En dat kan je heel goed? Ja, ik heb er niet zo heel veel ervaring mee, maar mijn moeder en een collega van haar, die hebben er wel heel veel ervaring mee. Wat vind je van de kerstmarkt? Ik vind het heel leuk. En zit je hier ook al zelf op school? Ik heb erop gezeten, maar nu zit ik op het Sint-College. En het is heel leuk om hier weer terug te zijn. En wat vind je van de kerstman? Ja, dat is echt een hele mooie kerstman hoor. Ja. Ben je ook al op de foto met hem geweest? Ga ik zeker doen, ja. Dit was Kiki TV. Bedankt voor het kijken. En ik hoop dat jullie nog een prettige kerst hebben. Voor velen kan het heel gemakkelijk zijn, maar het brengt vaak ook stress mee. Binnen 10 minuten kan je van A tot B staan, maar soms moet je ook een uur in de regen staan. Ik heb het natuurlijk over het openbaar vervoer. Wat vindt u van het openbaar vervoer in Zeeuws-Vlaanderen? Het openbaar vervoer vind ik erg goed. Ze rijden goed, de chauffeurs zijn vriendelijk. Oké, dat was het. Bent u tevreden over het openbaar vervoer in Zeeuws-Vlaanderen? Ja, dat is prima. En is het ook nog een beetje redelijk betaalbaar? Nou, ik ben 65-plusser, dus het is gratis op het ogenblik. Wat vindt u van het vervoer in Zeeuws-Vlaanderen? Ik vind dat, ja, 1 keer iedere uur. 1 keer maar, dus dat is te weinig. En dan s'avonds, ja, na 6 uur heb ik geen vervoer. Dus moet je gewoon zelf iets verzinnen. Dat soms is echt verschrikkelijk. In de winterperiode, zeg maar. Zou eens in het half uur mogen. Want als je de bus net mist, moet je 1 uur wachten. En er staan hier geen huisjes. En in Sluis staat ook maar 1 abri waar je droog kan staan. Maar als je de bus mist, moet je wachten. Goedendag meneer, u bent buschauffeur? Ik ben buschauffeur, ja. Van de kleine bus. En hoe denkt u over de toekomst van het openbaar vervoer? Een beetje somber. Een beetje somber, want er komen op de kleine bus al zo volgend jaar vrijwilligers op. En dan gaat er voor ons vaste mensen een hoop veranderen. En dat vind ik jammer voor het openbaar vervoer. En zeker voor de mensen hier in de kleine gebieden, de kleine dorpen. Daar gaat er heel wat veranderen voor die mensen. En u denkt dat het er niet beter op wordt? Maar ik denk niet dat het er beter op wordt, nee. Nee, absoluut niet. En zou het beter zijn als het systeem zou blijven zoals het is? We hebben nu een goed draaiend systeem en dat werkt. De mensen zijn tevreden. We hebben goede contacten met de burgers. Ja. En het is jammer als dat volgend jaar gaat verdwijnen. En heeft dat te maken met bezuiniging? Dat heeft te maken met de bezuinigingen, ja, van de provincie. Ja, klopt.
En hoe denken uw collega's erover? Hetzelfde. Sommigen die hebben 40 uur bij het bedrijf en ja, die vinden dat gewoon jammer. Dus onzekerheid is er. Drie DJ's lieten zich vanaf donderdag 12 uur zich opsluiten in het glazen huis in de aula van het Sven College. In navolging van de 3 DJ's in het echte glazen huis in Leeuwarden draaiden ze tegen betaling verzoeknummers. De opbrengst gaat naar de 3FM-actie Serious Request dat dit jaar opkomt voor diarree in ontwikkelingslanden. We hebben vandaag Serious Request in het teken van het glazen huis de Rode Kruis. Er zijn om 12 uur vanmiddag 3 DJ's opgesloten. En die komen er morgen om 12 uur weer uit. Die gaan door plaatjes te draaien, gaan ze zoveel mogelijk geld binnenhalen. En waar gaat het geld naartoe? Het geld gaat naar Serious Request, het Rode Kruis. En dat staat in dit jaar in het teken van de strijd tegen kinderen met diarree. Wat vind je van de actie van vandaag van de Sven College van Serious Request? Ik vind het een goede actie voor de mensen met diarree. Dat ze kunnen helpen en dat er medicijnen kunnen komen. Vind je dat belangrijk? Ja, ik vind het zelf niet zo interessant. Maar ik vind het wel goed als ze het doen voor de mensen daar zo. En heb je zelf ook al een nummertje gegeven? Nog niet, maar ik ben wel van plan om het nog te doen dus. Vind je dat ze dat vaker moeten doen, zulke dingetjes? Ja, eigenlijk wel. Zodat de mensen, dat er toch wel geld binnenkomt, weet je. Zit je op Sven College? Nee. Nee? En, hoe? Op de Bavelschool. Ja, maar je gaat wel hier naartoe? Ja. Dat wil je wel? Ja. En dan, wat vind je van de actie van vandaag? Oh, ik vind het wel leuk. Ik vind het ook wel leuk dat er volgens mij 3 DJ's van school, dan gaan ze in het glazen huis en dan doen we die actie en dan kan je ook cakejes kopen en allemaal dingen. Wat vind je van de 3FM Serious Request? Ja, dat is een goede actie. Het is voor het Rode Kruis. En het gaat dit jaar speciaal voor kinderen die door slechte omstandigheden last hebben van diarree. En dan kun je met weinig middelen daaraan bijdragen om dat probleem op te lossen. En het is hartstikke mooi dat het Swing College de landelijke actie van 3FM volgt en daar heel veel actie voor voert vandaag en morgen. Ja. Het is niet alleen het Sven College, maar het is ook heel de streek die daarin meeleeft om dit doel te bereiken. Hoeveel geld hebben jullie bij elkaar gehaald vandaag? Ongeveer €350. Voor wat? Maar wat? Met loten verkopen. Wat voor lood? Waar komt die lood vandaan? Nou, die hebben we gekregen van het Rode Kruis. En dan, als mensen langskomen, dan geven wij ze loten. En dan openen ze die loten. En dan kunnen ze zien als we een prijs hebben gewonnen. Vind je het belangrijk dat zulke acties worden georganiseerd? Ja, zeker. Want omdat ze dat geld inhalen, kunnen we toch mensen helpen. En de meeste mensen in Nederland kunnen wel eens een euro missen of zo. Weet je wel. En in die landen kan dat eigenlijk echt niet. Dit was Kik TV, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.